Zorggroep Passana had een schuld van 40 miljoen euro. Dat is vanmiddag bekendgemaakt op een bijeenkomst van het personeel. Een faillissement van het Dokkumer ziekenhuis de Sionsberg liep het daarmee net meer voor te komen. Juist er waren al bekend dat het ziekenhuis een patiëntenstop insteld had. Dus verslagjouwer Harm Wijstra is in Dokkum. Harm, wat is er zijn op deze bijeenkomst? Nou, vanmiddag binnen de medewerkers van de Passana Zorggroep uitnodigen voor een bijeenkomst in de Herberg. Dat is een zelencentrum hier in de stad Dokkum. En daar kwamen ze machtig op aan. Honderden mensen kwamen erop aan. Wie net alleen medewerkers van de Sionsberg, maar ook mensen van de verpleeghuizen in de regio die met sluiting bedriegen worden. En het nice dat ze daar hadden, dat weer min nice. Een miljoenenstrop voor de Sionsberg. En dat betekent dat er geen toekomst meer is voor het ziekenhuis. En onwisse toekomst dus voor het personeel van het ziekenhuis. Ga je je salaris al krijgen? Nee. Weet je wat hoe zijn we? Dat het net meer betellen wordt op dit moment. Er is inmiddels oerlis met UWV, begreep ik. Ja. Ga je vertrouwen in dat je de centen nog krijgt? Nou ja, als je er bent voor een faillissement binnen natuurlijk altijd bepaalde regels en daar vanuit zal dat geld wel komen, denk ik. Ja, Harm, hoe komt het nou verder met Zorggroep Passana? Ja, dat is de grote vraag vanzelfs hoe het nou verder moet. De lenen binnen net uitbetalen van de medewerkers. Een soort onrust vanzelfs al wekenlang. Want het faillissement, dat is eigenlijk net een verrassing dat er onkomt zitten komen. Maar hoe het nou verder moet, dat is de vraag. De ouderenzorg, nou daar liep je wel vooruitzoeken voor. Om daar een troststart van te maken. Had de rier van bestuur zijn op de bijeenkomst. Maar hoe komt het met het ziekenhuis? Dat kan ik beter vragen aan de voorzitter van de medische staf. Hij zit hier jongen mij. Brouwer, Jim ha. In onrein naar dit faillissement eigenlijk zijn van wij hebben wel een plan als medisch specialisten. Kom je hem nou in zicht? Jazeker, ik denk nu meer dan gedacht, zeg maar. Wordt heel actueel. En we zullen nu alles op alles zetten om het plan voor de doorstart door te laten komen. Het is van een groot belang voor de continuïteit van de zorg in deze regio dat er een alternatief plan komt. Is je plan wel helder? Ja, die is helder. Ja. Dat plan dat bestaat eruit dat wij in ieder geval de polyklinieken voortzetten hier, de operatieve behandelingen en ook de acute zorg als ondersteuning van de huisartsen. In het plan is ook voorzien in 1,5 lijns zorgcentra, dus zeg maar de ondersteuning van de huisartsen, om samen met de specialisten hun werk te blijven verrichten. Waar ook echt vraag naar is in het ziekenhuis. Wat jou onbelangrijk gaat het dus net dicht hier, vermeet je? Sorry? Wat jou onbelangrijk gaat het net dicht? Als het aan ons ligt niet. Als het aan het personeel ligt, de medewerkers. Wij doen ons best zeg maar, om de zorg te leveren zoals ook ons betaamt. Waar we de eed voor af hebben gelegd. En dat zullen we ook blijven leveren. Natuurlijk in de mogelijkheden die we hebben. De bijeenkomst van Vermitje, hoe omschreeuw je die? Ja, aan de ene kant wel verwacht. Hè? We hadden natuurlijk wel verwacht dat faillissement aan zou komen. En aan de andere kant natuurlijk word je wel boos hè, dat het op zo'n manier moet. Want we hadden wel gehoopt dat we met elkaar zeg maar, hier wat van konden maken. En wat we ook heel erg naar vonden is dat eigenlijk vanuit de voorzitter van de raad volgens hem weinig mogelijkheden waren voor een doorstart van het ziekenhuis. Terwijl we het anders zien. Hoe maakt het nou morgen? Ik weet het niet. Wij hebben gevraagd hoe om te gaan met de zorg hier. En het antwoord was dat de managers zullen besluiten met ons. Dus het blijft nog steeds een vraag. Nu is er in Dokkum nog een andere bijeenkomst. Daar is de zwaarverzekerde de Friesland ook bij. Diana Monussen. Zul je hem daar nou jongen hinnen? Ik denk wel dat ik daar vanavond ben, ja. En de medische staf zal daar wel aanwezig zijn. Ja. Want voor Jim is er werk aan de winkel? Ik denk het wel, ja. Ja, zeker. Ja. Hoe wie de sfeer uiteindelijk van de gewone werknemers? De gewone werknemers die zijn teleurgesteld natuurlijk. Want die hebben zich de afgelopen maanden extreem goed ingezet. De afgelopen jaren ook om de zorg hier goed te krijgen. En wij hebben ook wat dat betreft in het verleden, 2 jaar geleden, nog een veiligheidsmanagementprijs gewonnen. En alle protocollen zijn op orde. Dus wij hebben het hier gewoon goed draaien hè, qua kwaliteit. En de medewerkers hebben er ook echt extreem hun best voor gedaan. Dus petje af daarvoor. Hoe kun je de oren 24 uur omschreeuwen in die woord? Ja, turbulent. Zeer turbulent, ja. Maar wij hebben wel met elkaar zoiets, we gaan er gewoon voor en we zetten gewoon door. Dus wat dat betreft de schouders eronder. Zij en zij, met de medewerkers, met de medisch specialisten pakken we dit gewoon aan. Jan-Linde Brouwer, bedankt voor jouw eerste reactie. Hij is voorzitter van de medische staf en de woordvoerder van de medische staf. Ja, hoe komt het nou met het liefste ziekenhuis van Nederland?
De medische staf leidt haar nog net bij het besluit van de Raad van Bestuur Del. Maar het faillissement, dat komt eraan. Tegen dank Harm Wijstra in Dokkum bij de Sionsberg. De directie van Zwartgroep Passana wil je het net voor uw camera reageren op het laatste nieuws.